Als je hier doorheen wandelt, dan is dat toch een geheimzinnig gedeelte. Het werd aangebouwd, doorgeschoven. Wat zijn die pijlers? Waar hebben ze voor gediend? Wat is daar gebeurd vroeger? En dat hoort bekend te worden voor iedereen. Natuurlijk is het van een andere proportie. De laatste resten van de muur in Berlijn. Het symbool van de Koude Oorlog. Die laatste resten, vinden demonstranten, die moeten behouden blijven. Maar ook bij ons zijn de restanten van de Koude Oorlog zichtbaar en nog wel tastbaar. De situatie in 1954. In NATO-verband werden toen plannen gemaakt om bruggen te slaan over de grote rivieren. Maas, Merwede, IJssel. En hier werd dus een plan gemaakt om een brug over de Merwede te slaan. We gaan naar de eerste brugpijler. En dat doen we samen met Bart Purschen, een twintiger van het Brabants landschap. Wat was nou de Koude Oorlog, weet je dat? Ik heb hem niet meegemaakt gelukkig, maar de Koude Oorlog, dan moest je bang zijn voor de Russen. Heb ik begrepen. Ja, en daar zijn heel veel linies voor aangelegd. En dat weet ik ervan. Ja, dus die eerste lengte is de oprit naar je brug. Ja, precies. Zware vrachtwagens, tanks, kanonnen, de brug kon alles hebben. De pijlers waren ook bestand tegen drijvende bomen of zware ijsgang. En aan de bovenzijde, noemen we dat, hè, stroomring, de bovenzijde zit dus hier een hoekstaal ingestort om dat beschadigen te voorkomen. Dit had heel wat te verwerken dan? Ja, als er een drijvend voorwerp tegenaan komt, die kan hele pijlers meenemen. Aan de Hollandse kant zijn de pijlers al meegenomen door slopers. De stichting Medde van Coehoorn wil dat de resten van de Koude Oorlog aan de Brabantse kant een beschermde status krijgen en een functie. Laten staan en een functie eraan geven. Ja, niet laten verrotten, maar er iets mee doen. Het is een kleine moeite om er een brug overheen te leggen zoals dat geweest is. Een Beliebrug. Nou, Brabants Landschap heeft hele goede ideeën. Alleen wij hebben er ook als Brabants Landschap niks over te zeggen. Want wij zijn geen eigenaar van de grond en niet van de brugpijlers. Het is een deel van ons historie, van ons cultuur, historisch erfgoed. Maar is het van cultuur, historische waarde? Ja of nee? Ik denk het wel. Ik denk het wel. En laat dit stukje dan staan en dan is het andere weg. Nou ja, we gaan hem toch niet meer gebruiken als brug, toch? Een pad eigenlijk vanaf het begin, vanaf de dijk, hier naartoe. Naar het Rivierduin, met een prachtige belevingsroute eroverheen, waar bordjes staan van wat er is te beleven, wat is er te zien, zodat iedereen ervan kan genieten. Het verhaal, het geschiedenisverhaal van ons land. En dan geven zij een beeld van die situatie in die periode. Het laatste woord is nu aan de gemeente Werkendam, want daar ligt een aanvraag om de NATO-brug tot beschermd monument te verklaren. En de moeite om te bewaren, altijd.